Ik neem niet zo'n besluit om schade te brengen aan mijn eigen gezondheid en mijn eigen leven in gevaar te brengen als ik dacht dat er een andere manier was om dit probleem op te lossen of om dit probleem de aandacht te geven die het moet krijgen. Ten eerste binnen het Koninkrijk, maar als moet ook internationaal. Want ik heb niet 1 dag, maar maanden geprobeerd, samen met veel goede vrienden van Aruba in Den Haag, ex-ministers, ex-Kamerleden, huidige Kamerleden, een paar ministers van het kabinet, om de heer Rutte en minister Plasterk te overtuigen om niet deze ramkoers te kiezen. Maar er is toch voor gekozen. En het gewoon een oproep doen, nogmaals op goodwill of begrip en ook voor wat rechtvaardig is, leek mij naar al deze pogingen en inspanningen niet meer te zullen werken als ze niet op een heel duidelijke manier aangeven dat dit over my dead body zal gebeuren, omdat het autonomie van Aruba, daarvoor hebben generaties van onze gemeenschap gestreden. Mijn grootvader en vader hebben hun leven gegeven voor deze strijd. De autonomie van Aruba, zoals die verankerd is in statuut, is precies wat Arubanen willen in heel hoge percentage. Niet meer en ook niet minder. En vandaar ook dat wij vandaag ons zo getroffen voelen door de positie die de Nederlandse en de Koninkrijksministerraad heeft genomen. De governador di Aruba firma presupuesto 2024 e ora è huelga de stop. Está presión. Dank.